die stel ik dus nu aan het vuur, maar zie je dan de dag zelf. De meisjes met stijl. Hoi, ik ben Babel. Dat zijn alle 3 12 jaar. En we komen uit Oersbeek. Ik ben Sabrina, maar ik ben nog heel even 12 jaar. Over een paar uur ben ik 13. Het is hier nu al een groot feest. We hopen dat je net zo blij zit van carnaval als 4. En wie gek voor waren van onze leraren op onze school Sint-Jan. En wie gek voor waren voor onze ouders. We hopen dat je ons liedje net zo leuk vindt als 4. Hier is ons liedje. Gek van vastelavond. Spits afbieten. En wie vond het? Vertel het eens. Leuk? Hoe spannend een beetje? Wilt ze eigenlijk weten wat de jury ervan vindt? Dan gaan we nu vragen en ik stel de eerste aan Bart. Ja, voeten op Sinterklaas en de kerstboom van Olie en daar. En dan zitten we hier met gezellige vastelavondsmuziek. En met dit liedje zit de stem er ook echt in. Die heilige boetes even vergeten. Vond je het wel een leuke tekst, vond je met name weer verlangen naar Allah?
Dat is leuk gevonden. Het ritme was ook leuk, de kostuumjes zijn leuk. Je brengt het nog een beetje bescheiden, maar ik denk dat dat is omdat het de eerste keer is en omdat je de spits wil aanbieden. Ik ben ervan overtuigd dat je tegen de titel in de finale staat, dat je dan heel veel meer over het podium heen en weer dwarrelt. En dat dat nog veel leuker is. Maar het is nu al de moeite waard. En John, wat vond je het gevangen? Nou, ik ben het helemaal met Bert eens. Dat was een buitengewoon uitgebreide gedetailleerd antwoord. Nee, het enige wat ik hier even zou willen zeggen, ze zijn met z'n drieën. En dan is het leuk als ze met z'n drieën samen bewegen. En het meisje aan de linkerkant gaat hier naar links. En dan missen een beetje de eenheid. Dat is het enige wat me zo opvalt. Voor de rest vond ik het een superleuk nummer. Leuk gezongen en leuke stemmetjes. Dus ik kan alleen maar tevreden zijn, zeker bij die is. Super, ja, even zo kunnen beginnen en het geeft zo weer. Nou, zal ik het leren. Ik heb hem nog, want hier mogen we de volgende route kiezen. Chique en de Bubs. Chique en de Bubs, nee, Sieke en de Bubs, niet Chique en de Bubs. Sieke en de Bubs. En Ron van Doel. Maar Niels heeft helaas een muziekcassette bieden, dus